Maar Lied Internationaal gaat het poerbest. Maar de Frieske editie van het Songfestival wordt het heel tijd dreger om een goed podium en genoeg publiek te vinden. Nou, dit jaar heeft de organisatie wat nice uitdacht. De kandidaten die treden op in de Prinsentuin tijdens het 5 Mei Festival. Er is dan al sfeer, er zijn genoeg mensen, dus het feest is sowieso al heel slagen. De mensen, dat weer de gedachte. Hartelijk welkom hier in de Koperen Tuin. Voor ons een nieuwe plek voor Lied. We hebben het 18 jaar, 19 jaar in de Harmonie georganiseerd. En nu hebben we de koppeling gemaakt met het Bevrijdingsfestival. Heel bewust omdat we een groter publiek kennis willen laten maken met dit festival. Hey, en spanning of valt het mooi? Nou, valt nou nog wel een beetje mooi. Het zie is wat dan, net is een kind op brandvies. Boetenblee en green, het zie is wat dan, net is een kind op brandvies. De stemming zit er al gauw in, maar tussen podium en publiek lag een machtig soort eindekroos. Het dat alle gezin, tenminste niet begin. Vertrouw mij en wees net te bang. Alles in die overgieten, niets makkelijk niets. Niets makkelijk niets. Alles in die niets makkelijk niets. Vroeger ben ik met mijn grote familie in een heel lieds huisje in de Zeeheldenbuurt, in de Piet Heinstraat. Ik heb 3 zussen en hij heeft een mem. En iedereen hier dan vrienden maaien en dan weer heel beetje ruimte oor van zo'n liedmannetje zeker om te spelen. En dan heb ik een plakje zacht onder de skimmerlampen en dan komt mooi zijn in het licht spelen. Maar mijn Lego en een boekje, wie het er zat hier een smoekje, skimmerlampen, niet voor mij is zin. Skimmerlampen, skimmerlampen, ik denk een soort ondij. Skimmerlampen, skimmerlampen, do bist net meer. En heeft jij wat contact met het publiek? Nou, dat was een groot stuk wet ertussen, dus dat weet ik eigenlijk niet. Nee. Er binnen voor zelfs creatieve oplossings. Wat is de kracht van jouw nummer? Nou, ik denk dat het een heel swingend nummer is. Dat mensen een pak een deuntje maar bij zin krijgt om te bewegen eigenlijk. Ik denk dat dat wel onze kracht is. Hoe heet het zeker weer? De zakophouders of zo net? Jeroen van de zakophouders, daar kwamen we voor. Maar dat is een collega namelijk. Ik hou van de muziek. Ik voel het. Het is niet alleen zo dat ik de muziek luister, maar ik voel het ook. Van binnen mij ook kwaad, waar op is de rand. Als een broer en als een zus, dat maakt het is een brand. Een heel iets beetje minder kort. We zouden hier wel even komen van Lied, maar we vinden het wat kort, dus we gaan lekker naar huis. Als ik heel eerlijk ben, ik versta het niet, maar het klinkt wel goed. Ons nummer heet Viewer en het gaat over de 4 elementen. En wij hebben ervoor gekozen dat het Viewer is maar altijd door winnen zal. Dat is maar in het. Dus dat moest je altijd kiezen. Dit wetter en wien, het gevecht net winnen. Hij kwam net binnen, hij zocht naar de avontuur. Verbruts als zijn banen en ik alweer een leefde oer. Je was al in de geen dat juiste, dacht er weer op aan haar. Het wie krijgt dat ze er weer aan kan. Zien al de beste, zien al de beste van. Het is hier, is de liefde. Ze weer voor en nog jong. Het is hier, is de liefde. Die voor hem wat leeft.
heel bijzonder als je lied belooft. Ja, dat is weer een extra dimensie, vind ik. Nou, we jaren net zo vaak het Friese lied. En oké, jaren wat voor talent dat er al hier binnen. Dus zit je midden tussen het publiek, de reacties hier achter je, speelt dat nog een rol? Nou, we willen wel eens even omsprutsen over wat wij goed vinden, Matten. Maar dat mag. We letten vooral op het podium. Ja. Ze beginnen weer. Ik jer het. Ik let weer even goed op, ja. Roezige vierden blazen van harten op. Knak hier en toe een lief is lang. Trekt al ik die takken teer, zat als de groeien kist en begin maar op een nacht. En dan is het tijd voor het Jan van de Punten. Ja, en dan wordt de spanning langzamerhand opviert. Waar wint lied 2011? Ildau. Ildau! En dat betekent een feest bij familie Hoekstra en bandleden. Dit wordt feestvierd. We dachten, nou ja, wie weet. Maar dan komt het in één keer Safir en dan denk je de laatste stem en... Woe! Dan best in één keer eerste. En dan denk ik, we gaan naar Spanje! Ja. Dat is helemaal geweldig eigenlijk, ja. Ildau verzint wordt Friesland op 1 december bij Lied Internationaal in Astoria in Gijon.